Anouk wie dit, Stardust. Ik zie je op rommelmerken en ik ken net om containers in te komen. Ik zie je alles altijd in container. En daar bouw ik dan, de laatste maanden bouw ik daar objecten van. En dan krijg je dit, donker shot. Wat is dit voor moois? Nou, dat is ik wel weer van al van materiaal maken. Dat is een soort futuristische auto. Het is een, de basis is een stuk hout in deze vorm. Dat schaaf ik en doe ik dan wat bij. De meeste die erop zit is ook een stuk hout. En verder componeer ik dat er al je bij. Hè? En zo stel ik me dat ik voor alsof het heel grut is. Een meter of 4 of 5. Mag je je voorstellen, zo'n ding. Het is eigenlijk een miniatuur van een object wat wel een meter of 4 of 5 lang en grut is. En wat het echt docht. Maar het kan het net echt doen. Want dat mansje wat erin zit, die bestuurt hier de wijn, maar het vuurste Chelsea, dat moet dan draaien. En hij heeft een helm op, die maakt het contact met de motorkes aan beide kanten. Dat het is correct als wordt hij door hersengolven bestuurd. Dat voertuig. En het is echt heel principieel, want het meeste mat echt van afval. Dus het wordt soms weken, voor ik weer wat vind wat je erin past. Je maakt er even een foto van. Dan kunnen de mensen thuis het ik even zien. Dan zetten we die even op internet. Ja, het is een soort voertuig en het heet de Needle. Ja, omdat het eruit ziet als een nuddel. Hè. Ja. Kijk, dat zit een punt zit eraan. Het is correct een nuddel. Het suggereert ook een hele grote snelheid. Hè, zagen. Beeldend kunstenaar Jan van der Meulen in zijn atelier in Burgum. Nou maakt er objecten, maar eigenlijk is hij stiendrukker lithograaf. En zo ontwikkelde hij ook een eigen vlakdruktechniek dat er ook patent op had. Hij reikte zijn de besnijing van die techniek dat er dag en nacht ontwerp wie. Het leverde een geweldige collectie op die in het hele land uitleend was. Maar 1 oktober lezen we in de kranten: Jan van der Meulen geeft kunstwerken weg. Want de soort werks die je opslaan, en dat vond Van der Meulen maar niet. Ik werd heel enthousiast van die druktechniek. En ik drukte en ik drukte en ik maakte maar achter maar. Nou, ik wil net overdrijven, maar honderden. Ik altijd bezig, altijd drukken. Toen kwam ik in contact met een verhuurbedrijf. Maar ik heb trouwens een hele grote werk in kunstuitleen, in Drenthe en eigenlijk door heel Nederland. Ik heb in Leeuwarden al meer dan 100 werken in de kunstuitleen. Maar van het verhuurbedrijf in Raamsdonk-Veer, daar kwam een hele grote werk waarom. Dat zien ze alle jaar op pensioen, alle jaar al een keer verhuurd of uitleend. En dat waren honderden, die ik daar in de uitleen hier. En die kwamen al weer waarom bij Jan. En die staan hier al in de kamer. Er staan om 200 van ingelijst werk. Alle keer in aluminiumlijst achter glas. Toen dacht ik, ja, we maakten met hen even denken. Er werd altijd reclame op de televisie over die Foreign Child. Die gingen het squaltje adapteren in Eritrea. Ik denk, dat moet het maar hen. Meestal had je 80 werken ophellen. En die hebben ze voor de galerieprijs die verkocht. Eerst zei ik van, veil ze maar. Maar op een veiling brengt het niks op. Toen hebben ze zei, we zetten ze hier del. En als de mensen komen die belangstelling hebben, dan kunnen ze die kepen. En het heeft een hele grote yield opgebracht. Ik zal het bedrag net nemen, maar goed. Maar nu heeft je nog wel een 80 werken staan. En er steert me al geen maar in de wei. Want ik zal die haast die oren kamers zien laten. Daar kan je niet eens meer in. En toen heb ik ziet ze singles maar opbellen. Hij zei, nou, ik wil er wel een stukje opschrijven. Liet stukje in de kranten. Jan van der Meulen geeft werk weg. Nou, ik vind in 3 dagen weer het voort. Ik jou het alleen aan zogenaamde caritatieve instellingen. Mensen die het al hun hele leven al neer het hoorn, hè, die altijd in de verdrukking zitten. En daar jou ik het om wij. En hij is heen gegaan. Die vrouw die schreeuwt altijd al je leven op. Weet je dat Lissy jou, van waar dat werk heen gegaan is? Ja. Maar het is zo mooi om wat voor te gaan, hè. Je weet net hoe blij je daarvan wordt. Ja? Ja, dat is echt weer. Maar ik heb wel een probleem in de holle. Ik denk, wat zo'n orenkunst is daarvan denken. Neem maar die dat mij kweeën, dat ik nou de boel voort jou. Ben ik dan ook een oneigenlijke concurrent of zo. Maar dat denk ik verder maar net om nee. Dan denk ik, dan moet die orenkunst dat ik maar doen. Er is zoveel werk wat in het atelier staat. Wat zoveel mooie dingen mij gebeuren kennen. Dan moet die kunst zeggen van bij jou de boel voort. Want kunst is net eerder kunst als dat het ook in gebruik genomen wordt. Als dat tot aan de morgen hangt of het staat ergens.
op een zolder of in een ivoren toren, dan is het geen kunst. Dan is het een stukje papier, maar wat verven erop en verder niks. Je rijdt lesje, wat hinnegongen is? Ja, een hele protte. Bijvoorbeeld het Rif in Ljout. Een squal in Damwoord. Connecting Hands, dat is in de Skrans. Het logeerhuis in Drachten. Het lichtpunt in Kolm. Ja, het wat net. Revalidatie Beetse Zwaag. Een hele protte. In Dokkum, een creatief centrum. We hebben het verdeeld, hè? Ja. Want we doen ze gewoon net alle keer 80 krijgen, maar het ziek je maar uit. En krijgen we nog te kwart natuurlijk. Maar in 3 dagen dus. Ja, geweldig. Verdeeld. Het druk gewoon. Heel druk. Heel druk. Maar het verhaal is, nou ben al die ingelijste werken die ben voort, want het gaat om grafiek. Het gaat net om schilderijen of objecten, want die hou ik voorlopig maar even zelf. Misschien dat ik die ooit, als ze net kwijt ken, ik nog wel eens voor het jou. Maar goed. Ik ga nou natuurlijk de wereld aan grafische prenten op een zolder lezen. En als mensen nou belangstelling hebben, dan kunnen ze me benaderen en dan moet ze het zelf inlijsten laten. Dus dan moet ze zelf zorgen dat ze sponsors krijgen voor het inlijsten. En dan is er nog een hele protte te heljen. Maar dan gaat het ik weer alleen nog om organisaties. Ja, het gaat alleen nog om organisatie. Ik vind een particulier niet maar wat keerpje. Wilders moet net komen, want voor de PVV ook dat net. Ja, en de dakloze opvang, hè? Zien. Maar je zijn dus, het doet jou zo goed. Ja, toch me zo goed. Ja, de mensen zijn zo blij. Als ze wat ophellen kennen. En dan denk ik, ja, ik begrijp het wel. Alle mensen kennen een kunstkeerpje. Ik denk dat ik net kunstenaar weer. Ik zelf heb net echt een kunstwerk, een keerpje zo. Maar als je wat krijgt, is natuurlijk prachtig. En dan wil ik net zeggen dat de mensen daarop uit binnen, want het zei is net. Ik ben er zelf aan begonnen. Je kan het ophellen. En ja, dan krijg je telefoontjes achteraf en ze sturen foto's van wat het hingt. En dat vind ik geweldig. Maar ik ben al jaren bezig om een boek te maken van mijn werk. Maar ik ken dat zelf net. Ik ken dat net in eigen beheer uit. Ja, daar heb ik geen geld voor. Maar nou hij een heel soort fortune, hij dan nog wel het werk. Ja, ik maak van alle werken foto's. Ik heb een hele protte werk. Dit ben alle gestiendrukken van vroeger. Van hele protte werk heb ik foto's maken. Eigenlijk alles. En dan ben ik nou langzamerhand dat alle keer ontprinten. Dat kost het me een vermogen om kaartritjes, maar dat jouwt niet. Het bleeuwt in ieder geval. Het moet bleeuwen. Zo? Deze is kocht door de voormalige staatssecretaris van Gezondheid. Doet die afscheid van het kabinet. Die komen hier dus ook om werk te kepen. Zo dat alle je werk, dat binnen objecten die ik van vroeger maken heb. Ik weet altijd wel heel goed in driedimensionaal werk. Dat een hele mooie kast is, heel te maken van afval. Daar zitten 14 geheime laden in. En die had een man, een neurochirurg uit Enschede, die ging met pensioen, die had deze kost kregen van het personeel. En later bellen mij nog wel eens op, Jan, ik heb nu 8 laadjes gevonden, maar waar zitten de andere 4? Ja, want je bent dus lithograaf, Ja. maar aan de andere kant dus ik die objecten, dat driedimensionale, dat vind ik mooi. Ja, maar eigenlijk die ik dat als ben al. Dat in de oorlog, wij hier in de oorlog niks, maar we hier wel gluton en kartonnen dozen. En dan plakte Jan, die plakte van alles in, van kartonnen dozen. Toen maak ik eigenlijk al kunstwerken. Wat heel leuk is, een hele leuke verhaal, dat weer door een wedstrijd kinderportretten. Daar kon je werk voor opsturen. Nou, kinderportretten, toen heb ik deze 2 opgestuurd. Deze heet Opa's Trots. Want die is eigenlijk letterlijk nijmaken van een tekening van een van mijn kleinkinderen. En die kan zo mooi popjes tekenen. En dan word ik prijzen mee. Zo'n popje met harkjes, hè? Ja, dat is dan handig, weer een ja. echte portretten. Ik wil een prijs met het portret. En dit is echt al een keer wat zwart-wit werk eigenlijk. Ja, heel mooi werk. Zwart-wit is prachtig, hè? Ja. Letters zijn er, die Jan, die maakt het zulke mooie kleuren. Dat is ik zo. Daar ben ik mee bezig nou. En daar houd ik me mee bezig. Ik ben heel erg politiek bewust. Dat er onder Franco in Spanje de mensen aan een wurgpaal kwamen. Hoe kan je het bedenken? Hè? Een wurgpaal.
als neigen. Daar kwam de hals in en dan draaiden ze om dat ding daarachter en dan waren de mensen weer zo. Hoe is het nou in een vrede mogelijk? En daar doe een lied over maken en dan zit eronder een prettige vakantie. Ja, precies. Ja. Want ik ook een heel soort mensen in Spanje zelfs. Ja, natuurlijk. Je wist hem prachtig. Ja, die Spanje onder de dictatuur van Franco. Oh, jongen. Ja, dit ik, hè. Mensen willen altijd maar meer, hè. Meer, hè. Dat symboliseert dit, hè. Die man die staat in de preken van... al die mensen we willen meer. En dat leidt al in dozen op een zolder. Al dat werk leidt al in dozen op een zolder. Want je dienen dit altijd naast je werk, hè? Ja, zeker. Ja. En nu weer mijn productie eigenlijk nog heger als doe ik heel nog vrij weer. En dan weet ik wel tot nu 2-3 nachts bezig. En dan denk ik, ja, maar het eerste... En wat voor werk dien je dan hoe daar? Ja, ik hoor daar wat leiding op die afdeling. En ik zie het wat administratief werk te doen zijn. En nou stiekem mee wat schilderen. En waar wie dat van? Wat voor bedrijf? Dat weer van de blikfabriek in Hogeveen. Thomas en Drijver heet dat toch. Ja, het is nou alle keer Amerikaans worden. Ik weet net hoe het nou heet, maar het is in zoveel handen oorgang. Deze hing het bij bureau jeugdzorg in Friesland. Dit is een famke op een fiets? Een famke op een step. Want wij hebben 6 kleindochters. En dit is eigenlijk een zandtekeningje van een van mijn kleindochters. Van een van mijn pakenzissers. En die heb ik dus in grut schilderen, in kleur. Die is mijn balpensje, hier ze die maken. Die is misschien 2 centimeter groot. Deze is wel 100 bij 120 centimeter deze. Dat is heel grut. Ja, en we hebben nou wat problemen gehad met onze kleinkinderen. Dus die winnen bij jeugdzorg, die heel goed behandelen. En toen heb ik dit schilderij geschonken aan bureau jeugdzorg. En dat hing boven de balie. Oh, sorry. In Ljout. Dit is ook een van die schilderijen van het 1973. Ja, dat weer nogal somber, hè? Ja. Somber, de week heel somber. Deze is dan wel somber. Ja, ik heb ook een manisch-depressieve inslag. Het is wel lastig soms. Soms is het heel lastig, maar het is ook een feest. Als je in een dip zit, en dan heb ik de laatste keer een gelukkig net met de medicine, maar als je in een dip zit, dan maak je dit echt net onbelangrijk. Heel belangrijk werk. Want soms dan denk ik wel, ik kan er nooit zo mooi werk maken. In het dip. In een dip, ja. En dat je manisch binnen? Ja, dan is dit. Maar ik ben nou net echt manisch meer. Ja, ik zit en ik krijg zo'n beetje tussenin. Soms wat manischer dan normaal. Dit zijn alle schilderijen. En er zit alle bij de kunstuitleen in Ljout. Het hele protwerk. En het mooiste is ervan. Als je er nou morgen komt en zegt, nou ik wil graag een werk hier van Jan van der Meulen. Dan komt het op een wachtlijst. Want die ben net beschikbaar. Die ben altijd uitleend. En dat is mooi, hè. Dat is binnen opstekkers, hè. Super. Ik ben nog straks 78 jaar en dan denk ik, hoe lang zou ik nog hebben? Maar ik ben een goed zoon. En dan denk ik wel eens van, hoe zou dat komen? Dat komt omdat ik gelukkig ben. Want hoe gelukkiger een mens is, hoe zoner. En dat is misschien wel een beetje zweverig al, hè, maar daar leeuw ik in. En had je dan dit weer makken, hè? Zo'n prachtig object. Ja, dat is eigenlijk een meditatief gebeuren, maar dat is alle keus, denk ik. Dan denk je net om kwaaltjes. Hè? Dan denk je net om ziek werden. Van, oh, ik ben zo misselijk, of ik had pijn in het leven, of weet ik veel wat. Dat werkt zo magisch, daar ben ik heel naar mee bezig. Beeldend kunstenaar Jan van der Meulen wil dus nog meer werk waaien. Organisaties die belangstelling hebben, kunnen contact met hem opnemen. Well, you only need the light when it's burning low. Only miss the sun when it starts to snow. Only know you love her when you let her go.